Lego am Apparat, wer ist da? Ja, Walter, guten Morgen. Wie geht's? Hallo! Hallo, mein Schlagerpapst. Hallo, Roger und liebe Zuhörer. Ja. Was heb ik jullie vermisst? Ja, wij jou ook. Het is fijn om je weer te horen. Welkom in 2022 in het betere werk hier op Falcon Radio. Natuurlijk nog de beste wensen voor jou, Walter, voor het nieuwe jaar. Ja, zuerst wil ik jullie allemaal een gezondes en een waanzinniges 2022 toewensen. Nou, hartstikke dank. Dankjewel, Walter. We wensen jou natuurlijk ook hetzelfde toe. En hopelijk mag je dit jaar overal de boel weer op stel te gaan zetten op de bühne. Want daar is iedereen wel aan toe, Walter. Maar praat ons eerst eens even bij over de afgelopen 3 weken. Laat ons weten, wat heb je gedaan? Ja, laten we eerst maar met het nieuws beginnen, Roger. Ja. Het nieuwe jaar van Helene Fischer, dat kon niet mooier aanvangen. Sie ist Mama geworden von einer Tochter. Ja, maar dat was maar een Zustand. We waren namelijk nog even met elkaar aan het appen tijdens de feestdagen. En opeens appte Helene mich: Walter, ik heb in mijn broek geplast, zo gerade, glaub ich. Roger, ik appte haar direct: heiliges Kanonenrohr, dein Wasser ist geplatzt. Wahrscheinlich, also rasch die Hebamme anrufen. Ich war total in Panik, Roger. Hebamme? Hebamme? Was ist das denn, Großnamen, Hebamme? So eine Frau, die immer bei der Geburt eines Kindes ist. Eine Vroedvrouw bedoel je? Mit dein Wasser ist geplatzt, bedoel je, dass haar Vliezen waren gebroken, nehme ich an. Genau, du Platzpatrone. Das meine ich damit. Was denn sonst? Ja. Heeft Helene Fischer je ook al verteld wat de naam is van haar kindje? Haar roepnaam is nog geheim, Roger. Maar, Helene heeft mij wel al verklapt dat een van haar doopnamen naar mij vernoemd is. Echt waar? Wordt dan een van haar doopnamen, wordt dat dan Walter of zo? Nein, Waltraud. Nou, we zijn weer atemloos, Walter, van het nieuws. Waren er ook nog jarig uit jouw prominente vriendenkring de afgelopen 3 weken? 3 stuk. Dus dat valt also mee, Roger. 29. december was Dieter Thomas Heck jarig, Roger. En hij zou dan 84 jaren zijn geworden, als hij was blijven dooratmen. Nou, ja, die Dieter Thomas Heck, die was wel een begin van de jaren 70 natuurlijk, hè, met zijn Duitse hitparade. Dat weet ik me nog weer te herinneren. Vertel eens wat meer over hem, Walter, want dat weet je zeker. Oké, zijn richtige naam is Karl Dieter Heckscher. Ja. En hij werd geboren op 29 december 1937 in Flensburg. Toen Dieter Thomas Heck jong was, was hij een autoverkäufer. Dat weet je niet, hè? Nee. Nee, die moeten uiteraard snel lullen kunnen, hè? Dieter had een korte zangcarrière, maar hij kon beter lullen als zingen. Ja, ik weet wel dat Dieter Thomas Heck doorbrak als presentator in 1964 als vervanger van de grote Camillo Velgen tijdens een vakantie bij Radio Luxemburg. Weet je dat nog? Genau, dat stemt, Roger. En daar kreeg hij toen de naam Dieter Thomas Heck, omdat er damals al een DJ bij RTL werkte met de naam Dieter. En Dieter Thomas Heck werkte bij diverse radiostations in Deutschland. En ik meine, in 1969 ging hij die legendarische ZDF-Hitparade als Fernsehmoderator präsentieren. Weißt du noch? Ja. Und in 1984 is Dieter Thomas Heck daarmee gestopt en was Victor Worms zijn opvolger. Roger, jij kan bijna net zo snel lullen en weet net zo veel van die deutsche interpreten als Dieter Thomas Heck. En daarom ben jij onze kleine Dieter Thomas Heck van Falcon Radio. Nou. Voel me vereerd, Walter, als jij dat zegt. Maar over lullen gesproken, daar kun jij ook wel wat van. Wie was er nog meerjarig? Frans Bauer heeft op 30 december 47 kaarsen uitgeblazen. En ik heb hem natuurlijk even opgebeld. Ja, ik blijf het zo'n komisches woord vinden. Frans is net zoals altijd heel vrolijk. En hij zei: hey, Walter, wij hebben al lang niet meer met elkaar gesproken. Wat leuk dat je even belt, man. Ik zei:
Frans, heb je even voor mij? En Frans gelijk, ja. Ik maak wat tijd voor jou vrij. Ja, ja, ja. Ongelooflijk, wat leuk Walter. Maar ja, Frans Bauer is ook een hele sympathieke man, hè? Dat is hele sympathieke absoluut. Man. Absoluut. Zo, en dan Jan Schmid, hij is dit jaar op Silvesterabend 36 jaar geworden. Dus die had dubbel feest. Wacht even, hoezo dit jaar? Als hij op 31 december jarig is, dan is hij op die dag toch altijd jarig? Du bist scharf drauf, Roger, ins neue Jahr. Da heb je recht bei, du heiliger Strohsack nochmal. Jan Schmid is immer op Silvesterabend jarig. Natürlich, ja. Ja, ba. Je bent me ook geen, je bent me een snuggere heinie. Maar in ieder geval, heb je Jan Smit nog gesproken dan op zijn verjaardag? Op Silvesterabend heb ik hem om 11:05 opgebeld en hem proficiat gewünscht met zijn geburtstag. En om 12:05 heb ik hem opgebeld om hem een frohes neues jaar te wensen. Maar hij lag gebroken in zijn bed en had zijn douche weer uitgezet. Ja, maar Walter, had je dat niet in één keer kunnen doen dan? Moest je hem nou twee keer achter elkaar voor bellen? Afbellen. Schon wieder scharf drauf, Roger. Dann stimmt schon wieder mein heiliger Fratzengulasch. Ja. Best mit dem Appartmannetje. Ba. Maar goed, Walter, ik zou zeggen, ga verder. Dann was auf der 4. Januar Peter Wackel jarig und ist 44 geworden. Ja. Peter Wackel kennen wir natürlich als der Mallorca-König, waar hij ook woont. Ik kon dann dus niet even schnell hinfietsen. Nee, dus heb ik mijn Wackelkontakt even opgebeld om hem te gratuleren. En Peter Wackel is een oude hoer en die zit altijd voller witzen. En hij zei, wo war ich in der Nacht von Dienstag auf Mittwoch? En ik zei toen, scheiß drauf, Geburtstag gibt's nur einmal im Jahr. Ja. Und heute hat DJ Ötzi Geburtstag, Roger. Die alte Mütze ist jetzt 51 Jahre geworden. DJ Ötzi. Weet je ook waarom DJ Ötzi so heet, Walter? Weet je dat? Keine Ahnung. Nee, omdat hij uit het Ötztal komt in Österreich. Ja. Ach. Ja, dat wist Dieter je niet. Dieter Thomas Heck. Ja. Nou, het is allemaal weer interessant te horen. Met jou blijven we hier op Falcon Radio altijd een beetje up-to-date voor de ins en de outs in de artiestenwereld. Heb je wel een fijne kerst gehad, Walter? Een goede rutsch naar 2022? Ja, hoor. Met oma en mijn Pippi en een paar vrienden hebben we getanst bis tief in de nacht met die ZDF-Kultnacht op de televisie. Da kommen alle alte Schlagerhits alte 70er und 80er Jahre vorbei. Und weiter haben wir lecker Afhal-Chines gegessen und viel zu viel getrunken. Trauens die Chines, das hatte ich ja Montag all vertellt, wünschte mir noch einen guten Lutsch ins neue Jahr. Es war total geil. Viel zu viel gegessen. Ik weet niet hoeveel keer ik de tafel wel gedekt heb, maar die tafel bleef maar met de poten uit elkaar staan. Ja. Ja. Nou, zo kennen we je weer, hè? Richtig. Hoe was jouw vakantie dan, Roger? Hoe was mijn vakantie? Het ging wel. Ik heb me rust genomen. Ik heb gewoon een beetje rust genomen om mijn batterij weer op te laden. Hè, want ik was er wel een beetje moe. We hebben een heftig jaar achter de rug gehad. Dus het was een beetje een rollercoaster. Maar ik heb gewoon een lekker rust gehad. Was gaan wandelen enzovoort. Mm-hmm. Oké. Dan hoop ik jedenfalls dat je jouw batterie weer hebt opgeladen. En dat jij de luisteraars van Falcon Radio weer een affentitten geiles luisterjaar bezorgt. En daar horen oma, Pippi en ik ook bij. Nou, dat vind ik heel aardig van je, Walter. En zowel de luisteraars als ik verheugen ons ook om jou weer iedere vrijdag na het nieuws van 10:30 even live in de uitzending te mogen begroeten. En als de boel weer open gaat, dan mag jij op geen enkel feest of evenement ontbreken, toch? Richtig. Heb je nog een voorkeur voor een plaatje wat ik zo meteen kan gaan draaien? Ja. Laten we van 2022 een grootes festival der Liebe maken, Roger en lieve zuhörer. Das lijkt mij een goed voornemen, ne? Wat hältst du davon, Roger? Ja, zeker. Leide Bruin uit Kerkrade
heeft für mich diese Produktion gemacht von Ein Festival der Liebe, von unserer leider verstorbenen Jürgen Markus. Wow, alle singen! Wow! Ja, wacht maar even, Walter. Kom goed. We gaan het zo meteen draaien. Volgende week, zelfde dag, zelfde tijd, weer zelfde zender. Spreek je weer tijdens die außergewöhnlichen Themen und Geschichten met Walter Ego unterwegs. Richtig. Walter, ja, sicher. Ik zou zeggen, also. Ja, herzlichen Dank. Tschüss. En we gaan luisteren naar jouw nummer dan: Ein Festival der Liebe. Na? Ja, also, lieber Roger, das ganze Jahr sprechen wir uns jeden Freitag, even nach News von 10:30. Und ich freue mich, dass ich die Zuhörer von Falcon Radio zusprechen kann mit meinem Quatsch. Also, gutes Jahr, bis nächste Woche Freitag. Okay, tschüss. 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 Zuhörer, hier Walter Ego am Apparat. Das ganze Jahr immer in der richtigen Stimmung. Nur bei Falcon Radio. Vor allem mit dir dabei, Walter.